Het zijn aan is het roem, het zijn zijde is het roem, het zijn voet is het roem, het streamt op de grond. En het stem in mijn het, zij is net te laat, die had me hard verbeen, ik kwam niet ohne been. Johnny Cash, de country-legende in het Friesk. De opnames in de studio binnen live te volgen op Omroep Live en we hebben het project nou ook in de K-route. En wat zit er nog meer in? Het eerste ieperloft van dit seizoen bij het Sloeske van Molkwar. Een intens en intiem verhaal over drie gewone mensen. Cornelis van der Wal, columnist, redacteur, recensent, radiomaker, blogger, maar boppen al dichter. En Johnny Cash dus. Een boent boeket van Frieske artiesten vertolken de liederen van deze country-legende in het Fries. Bij een gezellig terrasbezoek die blikken dat Jacco de Boer en Klaas Land beide een Johnny Cash tattoo hebben. Zo ontstond het idee van het Frieske Cash project. Ze hebben de mooiste nummers van deze Amerikaanse zanger uitzocht en lieten ze zongen in een Frieske oerzetting door haar meest favoriete muzikanten. Ja, dan rustig. Ik zal toch eens met gisteren dragen. Het zijn haan is het roem, het zijn zijde is het roem, het zijn voet is het roem, het streamt door de grond. Tussen hemel en hel, een trein vol hel, de levensbeen ontsteekt uit het bloed en de treen. En het bloed je kruipt van het doeken van de been, en het bloed weer de vrees om zonde vrij te gaan, en het valt door elkaar. Wat hast du met Johnny Cash? Nou, dat wordt bij ons thuis al draait. Nou, ik denk dat ik, vanaf mijn geboorte al, denk ik. Dus hij deed vroeger op de Refox band recorder. En dan luisterde bij alle sneden aan naar Johnny Cash. Van al dat oude spul van Johnny Cash, dat zit er samen in. Dat is krijgt met Hank Williams en dat spul. En die countrymuziek, dat hier al je van hem, wat hier wie mijn voorbeeld was, zeg maar. Dus hij die kocht dan singeltjes, Chuck Berry en dat soort spullen. En dat ben je met grubbracht. Dat kregen we tussen de jaren. Dus ja, dat bloed hing je. Okay, you ready? We're ready. Hello, I'm Johnny Cash. Well, it was Gatlinburg in mid-July, and I just hit town, the road was dry. Thought I'd stop and have myself a brew. Johnny Cash wie een Amerikaanse gospel- en countryzanger. Zijn liedteksten gaan vaak over het geloof, zoenders en het begin van een moord. I Walk the Line en A Boy Named Sue wie zijn grootste hits. Yeah, that scar on his cheek and his evil eye. Verschillende Frieske formaties nemen in totaal 13 nummers van Johnny Cash op in de studio van Oentjerk. En ik jaren dat ze wennen in de villen bij de geest. Famke van Eeltje, maar du bist mijn treer. Hey! Ze scoren die dan roem als een skurvenhoen. En die stutje door de hele streek. Doos is naar Belsen. Onze idee wie dat bestaat eigenlijk uit drie dingen. Ten eerste, wij willen artiesten hebben die het of helemaal uitrangeerd zijn, of nog nooit opname hebben, orden, maar jong talent. Die combinatie moeten we maken, dus daarom staan hier ook net de geëikte namen op, zeg maar. Ten tweede is, we willen het helemaal zelf dragen, dus wat mijn sponsors is, maar net subsidie. En wij willen het heel tegenbij brengen, dus nou nemen we op. Nou, er gaat aardig wat muziek, gaat er gratis voor, dat is MP3, komt CD, komt vinyl. En dan komen zij eens optreden en met al je gratis toegankelijk. En het bloed je kruipt. Sneeuwen wie in de Foppeland en de Hamstrazombar voor de opnames van het nummer Verlossing, de oorzetting van Redemption. Nou, toen ze me vroegen om mij te doen aan het Cash-project, en toen wouden ze graag dat ik het nummer Redemption was. Dat gaat over de verlossing van Jezus Christus. En daar heb ik persoonlijk ook wel wat mee. Dus dat geldt zeker cachet ons aan verhaal. En dan is een beetje de levenswandel van die man doekst wat verder in. Dus dan net alleen de muziek, maar wat had die man dienen, hoe had er zijn leven leidt en wat er gebeurt in zijn leven. Nou, die man die had krijgt wat meer drugs en drank gewoon dat ik gewoon had. Zeer respectabel. En
ja, dan kreeg je een bepaald beeld van zo'n man. Van hey, zijn hele leven trouw, reëtreerd van red ik het net in het leven. Je had het moeilijk genoeg gewoon. En ja, toch de muziek altijd als reëtreerd gewoon. En dat vind ik geweldig van zo'n man. From his hands it came down, from his side it came down, from his feet it came down and ran to the ground. Then a small inner voice said, you do have a choice. The vine engrafted me and I clung to the tree. Zo die man die koest jongen, dat ken ik net. En ik ben entertainer en ik produceer lawaai. Dus ik ga echt net de intentie dat ik zijn nummer zangtechnisch vertolken mag. Het enige wat ik doen ken is de ziel vanuit hoe hij dat nummer bracht. Dat ik zijn nummer ik brengen kan, op mijn manier. Het zijn aan is het roem, het zijn zitten is het roem, het zijn voort is het roem. Het wie in 84 de lente weer. Ah, die ken ik uit de kop. Ja, dat wel. Ja. Het zijn hoorn is het roem, het zijn zitten is het roem, het zijn voet is het roem, het streamt op de groen. En een stem in mijn het, zei het is net te laat, die had me hard verbeen, ik kwam die ohne been. En het bloed joeg kruif, onder de doeken van de been, het bloed die de prijs, om zijn bevrijd te geven. Heel. Ja, klaar hè. Ja, ik vind het zo. Hier in dit mooie kerkje in Britsert zal Azen de nieuwste bundel van Cornelis van der Wal presenteerd worden. Te jaren maar de nieuwe bundel van Elmar Kuiper. En juster hellen de dichters haar een schat op bij de printer in Ljouwert. Hoi. Hoi. Daar ligt het. Afgerond. De paars is. Nou, daar heb ik gewoon in. Prachtig. Ja, dat is het beroemde duimgat. Alleen die kop ervoor op. Hè. Nou, ik ben tevreden. Mysticus de Snits. Ja. Verstoot dat? Is die PDL? Oké, die gaat nou jongen. Ja, alsjeblieft jong. Oké. Dankjewel. Ik hem. Beide schreeuwers kregen voor deze bundel een beurs van het Fonds voor de Letteren. Maar gedichten schreeuwen is geen vetpot. De oplage is maar bescheiden. Zo, het biedt in de buurt is uitverkocht. Dus ja, goed. Misschien 1200 van drukt, printen. En die orde die is nog correct, ik ben nog een sticker wat van te krijgen. En die verkeer, Cornelis? Nou, die van mij lezen bij de slechte. Dat is heel wat oors. Dus nee, de verkeer wat minder is die van El, maar ook leuk. Het is net eerlijk. Wat mooi hè? Hoi. Molkwaar trapt dit hier aan, maar het allereerste Ierpeloft. Fisk is een leeftijdsdrama. Het is het afstudeerproject van de 21-jarige D-Drive-student Romke Gabe Draaier. En hij zamelt een heel team van betoefde theatermakers om hem heen om zijn eigen stuk te spelen. Aan de Ieselmar, bij het Sloeske. Nee, als dan hier bij het perscontact. Oké. En goede kant, hè? En dan gaat het lekker makkelijk. Dan hoeft het te praten. Dan krijgt hij wie vergees, lul. Het komt die omwaaien. Wink even je. Goed. Of was hem iets eerder pakken, maar een stuk dan. Ik doe nu dus de opleiding artiest drama in Ljouwert. En ik zit nu in mijn afstuderen hier. En met het afstuderen maakt steeds maar een eigen stikmaatje.
En ik heb ervoor gekozen om hier losspul te doen. Romke Gabe Draaier is 21 jaar en komt uit Mookwaar. Hij begon met acteren bij het Dwarpstoneel en kwam via een rol in het Iepenlofspel van Jorvet bij de jeugdopleiding van Theater te Lanen. Oké. Daar speelde hij in het stuk Moof en hij speelt nu nog steeds in theaters Macbeth. Maar naast het werk bij theater is Romke op dit stuit regisseur en speler van het Iepenlofspel Fisk. Het publiek wat commercieel kan de acteurs goed verstaan door het koptelefoonsysteem die gebruikt wordt. Warme eren gegarandeerd dus en dat is geen oestallige luxe op deze, zoals de jaren, wienerige locatie. Iepenlof, dat laat ik weer de basis van hoe ik het hier ben begonnen. In Mookwaar, daar is mijn toneelliefde eigenlijk begonnen. Bij Jorvet hebben we een grote springplank naar het Friese theater verhaald. En van mijn gevoel komt nou alles bij elkaar. Op dit plakje, met deze mensen die ik daar kennenleerd heb. Maar verdrinken is een soort oplossing. Maar dat zou ik net. Dan bedoel het voor. Weet ik net, ik weet niks. Wat is het? Wat is wat? Het probleem. Mijn probleem? Fisk giet door 3 mensen die in de put zitten en hierbij het isomar uitwaaien willen. Romke regelen voor dit levensdrama een heel stel betoefde theatermakers bij elkaar. Zo doen de verschillende acteurs van het Jorvet er Iepenlofspel mee. Tjer Kooistra, regisseur van Jorvet, maakt het script en Imi Jonkman, ek van Jorvet, docht de zakelijke leiding. Maar waarom docht deze professional nou mee aan zo'n afstudeerproject? Omdat ik Romke een heel goede acteur vind. En zeer enthousiast en zeer gedreven. En hij doet goede dingen. Hij weet wat er met waande is. En wij zijn al jaren onder indruk van hem bij Jorvet en bij Moof, het theater. En zijn jongen moet verder helpen. Maar waarom had je verkeerd om al je grotere namen bij te beloeken? Omdat ik het goed heb wil. Dat is eigenlijk een heel kort antwoord. Ik wil een professioneel Iepenlofspel zetten. En het is wel mijn afstudeervaststelling. Maar ik benader het net als mijn afstudeervaststelling, maar ik benader het als een Iepenlofspel in Mookwaar. Ik denk dat daar het hele grote verschil in zit. Ik wil het goed hebben. Het moet gewoon professioneel en net heel. Zo had Romke ook 2 poppenmakers inschakelen die het voor hem 2 levensgrote viskenpoppen maatje. Deze poppen zullen ook een rol spelen in het Iepenlofspel. De bek is veranderd. En wat voor rol had die poppen nou in die stik? We hebben een viskeman en die is al meer dan 40 jaar in die vrelen op een visk. En hij is zelf viskeman, dus dat is heel apart als het verliefd was op een visk. En zij verliert hem, probeert hem al heel lang te verliezen, maar ze stiert hem ook steeds weer oud. Weer terug hij op een gegeven moment ik iets heb van, waarom dost dit nou? Maar jij bent wel bereid om mee te werken aan dit project? Ja, ik vind het heel leuk. We hadden wel wat tijd om te kunnen werken en dingen te kunnen maken. Dus is dit voor ons een hele leuke, uitdagende opdracht om eens een keer zo groot te werken. Apenhassers, mislukkeling. Ik hoor van mij! Ik hoor van mij! Alsjeblieft, alsjeblieft, ik hoor van mij. Oké, stop maar. Dan hoest ik qua volume een tikje heugen te gaan, maar dan hoest ik gewoon net te brazen. Maar het gaat heel raar of hem. Ja. Ik vind het heel leuk om hem te werken. We zitten op dezelfde lijn en ik herken ook heel proteïne in zijn ambitie en wat er wil. En het werkt ook op deze manier, dat is net 2 kapiteinen op in je skip hast, omdat het zijn afstudeerproject is. Ik denk dat ik heel gedreven ben van mezelf. Ik ben een gruttinker en vooral de gedrevenheid die ik heb. Ik heb een doel waar ik naartoe wil. Ik wil heel graag acteur worden en theatermaker en dan wel net alleen nog in Friesland zeg maar. En dat probeer ik zo dicht mogelijk te bereiken, dat doel. Ik wil straks een opleiding doen op toneelscholen in Nederland. En daarna hoop ik dat ze mij straks vaker op televisie joggen en vooral in voorstellingen joggen. En ik hoop nog heel vaak in elk geval theatervoorstellingen te maken. En ik locagevoorstellingen
En ik graag met de Friese taal, ik dingen dwaan, omdat dat een heel mooie taal is. Van zo'n 20 mooie jaar speelt het Fisk bij het oude Sluiske krekt Boetenmalkwaar. Nou is het Safir. Christus Pavlov van Cornelis van der Wal en granietglimkes van Elmar Kuiper zullen feestelijk de wraad inslingeren worden. Om toch even op de essentie van Cor en Elmar te komen. Dat skeert mij, wilst ik hier niet hinderd hier in het zin. Ik ben beide man die het wel eens in de natuur binnen. Op een fiets of rennen. Van Elmar weet ik dat er om hem heen schucht. Dat er kriers en de liepjes. En dat er dus de natuur in hem opneemt. Wat Cor krijgt in hem opneemt, dat weet ik net. Want die heeft altijd muziek op, zijn eerkes. Maar Cor is ik een man van de... Ja, het is een esoterisch man. Eigenlijk meer een man van de sterren en het heelal. Elmar, dat is een man van de groen. Groen, ja. Groen. Broers de gas eruit. Als ik zit, daar staat er wezen meest. Lijst zo kleer voor mij. Kroep ik blind in die. Rin ik hier in de morgen. Samen oer daarheen. Elmar Kuiper, die hebben we al vaker portretteerd. Pim Zwier, die maken een prachtige docu over hem. Maar Cornelis van der Wal is ik al haast 20 jaar dwaande met het dichtje. En met een hele protte orenzaken. Ik zocht hem thuis op in Snits. In 98 helle Cornelis van der Wal het nijs, maar zijn dieet van verzet zien het vieren van 500 jaar Friesland. Nevens hem rekken de Friesen in 1498 juist de autonomie kwijt, dat de pot op maar die feestelijkheden. Voor een protte mens is er altijd die schreuwer blauwe van die bommelding. Oh ja? Hoe vervelend is dat? Is net zo vervelend, maar dat weer maar een hele kwarte tekst. En ik heb wel langere en betere teksten schreeuwen als die telefonische bommelding. Maar ja, ik sta er nog altijd achter. Hè. Maar goed, die straffen binnen zo heeg worden in de tussentijd, na 9/11. Dat ik, ik zou het net zo gauw wet van. Ik ben nog altijd meestal niet leuk mee binnen, hè. Ja, dat vind ik zuurtjes. Ja. In zijn compacte studio thuis maakt het Cornelis radio, filmpjes en cabaret. Boervrouw! Hé, dat is boervrouw. Dat Horst Wessellied, dat komt er al onder te staan. Ja, er komt even een fragment van het Horst Wessellied onder, ja. Want die borgvrouwkes, ja, ze zijn nooit verkeerd geweest in de oorlog. Dat is nu een keer sabatocht. En dat, ja... Ik ben net verkeerd in de oorlog, ik ben het nog steeds net. Maar ja... Ben ik rare mensen, hè, die borgvrouwkes. Ik ben helemaal net sympathiek, jongens. Nee. Al zie hier vormt Cornelis het cabareteske duo van Deneken te jaren mooi Anne Venema. Maar die zit nou in Berlijn, dat er met Skype worden voor de opnames. Ja, dat weer er al. Ik zocht die nog net. Boervrouw! Boervrouw! Hé, wat is dit? Ik stap over de drompel en hier zit er een computer aan. En... Ik zit in een computer, boervrouw, show je wel. Hoe kan dat nou? Hoe kan je nou in een computer zitten? Nee, geen subsidie meer. Geen subsidie. Nou, geen subsidie. Nou, hoe moet het dan? Hoe moet ik mijn Berenburg dan betalen? Ja, wat is het? Het ben een hartspultje met benamelijk boorvrouw en boorvrouw in voorkomen. Hè? Dat ben een haatpersoon. Maar toch, ik wil horen stemkes. Ik ben dan boorvrouw, de ene tenminste. En Anne Venema is de andere boorvrouw. Ja, maar ik vind het ook wel eens dat jou samen voortgang winnen, zonder mij te vertellen. Ja, dat vind ik wel verschrikkelijk, hè. Ja. Van mijn pad ging ik naar de hel. En ook van hier maar. Wat?
En hier speelt Van der Wal de rol van koning Redbad. Een promotiefilmpje van het nieuwste boek van Willem Skoorstra. Maar schreeuwen is Cor zijn core-business. Verhalen, een novelle, recensies voor het Fries Dagblad, redactie voor NSAF. Maar de poëzij bloedt toch nummer 1. Christus Pavlov. De changefind knibbelet, boegt en loekt, maar zijn verkouden noos cirkels op een vlier. Het is geen hoen, maar een onrein menske. Er rinkelt een bel, hij fliep het blier. Lekker, aan zijn lichaam mooi rede wien. Onder een steen droeg een slang lutsen zijn kruis, het holle kessen. Stik, Hilge, stik. Het is een raar gedicht, maar macabere religieuze ondertonen. Ik zie hier naar de Graal in feite. De Heilige Graal. En dat is een ziektocht die, daar komt nooit wat van, want die is net te vinden. Maar het is meer het zieken, daar gaat het om. Ik ben een wetterman, oftewel een Aquarius. Daar zit er. Dat is de zinnen en dat is het tekentje van de wetterman. In het Johan Hoes, conjunct mooi Chiron en Mercurius. En is dat gunstig voor het schreeuwen? Dat is heel gunstig voor het schreeuwen. Ja, nee, dat is echt weer. Ja. Dus dat best wel een believer? Dat is net een believer. Nee. Je kan het iets proberen of het klopt. Het is helemaal geen geloof. Het is op ondervinding baseren. Maar wanneer het een Biglix, Venus, hoe Mercurius gaat, dan is dat mooi staan om een gedicht te schrijven. Ja, echt weer? Ja, dat is gewoon zo. Ja. Maar de astrologie zelf, komt die ook in die poëzij waarom? Nou, in feite net. Nee, net astrologie. Maar wel hemellichamen en zo. Maar je moet vooral net zweverig worden. Hè? Dat is, het is ook heel moeilijk om dat uit te lezen. Kan ik alleen maar zelfs begrijpen. Kosmos of net, de vrouw van Cornelis van der Wal had altijd een scherp randje. Berucht binnen zijn manipulaire filmpjes van mensen dat er spul mee had. Nee, vast dat lees ik net. Al die teksten op een beeldscherm. Nou, is mijn feesten te dreig. Ja, het is gewoon heel satirisch bedoeld vaak. Hè. Weet je horen dat ik? Ze worden vaak heel leuk om die filmpjes, dat is wel zo. Ja. Met name omdat ze dan dingen zeggen die ze net zo hebben. Maar ik heb er een beetje sardonisch plezier in, dat mag ik wel zeggen. Ja, dat is wel heel mooi werk. Bist er wat haatdragend dan? Nee, valt wat aan. Wat is dat dan, maar die vijand? Strijd, hè? Strijd, met er wijzen. Ja, om maar energie te krijgen. Ja. Ik wil deze bondel aanbieden aan Michel Dijkstra, daar zit er. Ja, de juni in Britstert komt aan de eind. Lezen dat naaie werk van Elma Kuiper en Cornelis van der Wal. Nijweken ben we er weer, maar de internationaal opererende choreograaf Johan Greben. Maar Jan Kooistra, die zijn talent inzet voor God. En Rimmert Woudstra, alias DJ Midje. Nijweken.